Nou, ik moet heel eerlijk zijn. Ik ga er lekker wel een beetje uit. Een beetje benauwd. Kom maar. Nee? Was net mij. Ja, toch, kom. Wil je hier? Oh, dank je. Dank je wel. Oh, dan net. Iets grappige. Iets of zo. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hallo. Eerder zitten we een stukje ballen. Ik ga zaken in waterskamer helemaal opruimen. Mijn zaken Thomas. En meestal is nou verkeerd ik het spul, zeg maar, waar we net mee broeken. Maar ik zei je zaken van, er ben ik een heel soort bandjes die, nou ja, die gimpwatters goed keerpje kunnen of krijgen kunnen. En ik zei, wat zou het nou mooi wezen dat we een selectie maken van, hey, dit broek ik niet meer. Dan jouwen wij om meestal mij een lietse beurs. Dus nou ja, ik ga hier een hele stapel met spul staan. We gaan al wat wij doen. Maar nou ja, echt dat zaak ik inzucht van, hey, het is net vanzelfsprekend als het watters goed haast, zeg maar. Dus ik ga de meesten de mogelijkheid doen om via een pb een berichtje te sturen. En ze kunnen dat dan echt privé echt uit de loods ophalen. Daar ga ik het in de loods deel zetten. Dat zeg ik net on hoeven te bellen of zo wat. Helemaal net nodig. En in je dingetje zal ik even losbrengen, want diegene had je een auto. Eigenlijk is alles al versigned, dus nou, hartstikke mooi. Dan wordt het in ieder geval weer broekt. En zoals ik zei, ik kan wel weer de keer zetten, maar nou, dit vind ik eigenlijk nog volle mooier. Dat het weer echt op een goed plakje te lonen komt. Zelfs ben ik nog even het knutselspul aan het skiften en de spultjes. Dus daar ben ik nog net helemaal klaar mee. Maar ik zal je even de waterskamer chillen. Want zo'n kwart slipt zaken dan niet meer, maar slipt Ildau dan nou. En dan gaan we even wat rond te maken. Ah jongen! Zaken is direct. Dus we gaan hier even heel veel rond te maken. Hier is nou de boekenkastkamer. Hier zaken zien een gamehoekje. En de stoel in. En laat in kast eens even zaken. Wat zit er al in? We gaan alles netjes opruimen, hè? Als het vliegtuigje op broekt, is het alleen aan het vliegen west. Zo komen ze echt weer achterna waters goed, zei ze, maar dat is wel mooi. Ja. Elke dat mee. Oh, je doet het wel goed. Jammer. Let maar zo shit. Shit, dan hebben we alles mooi onderverdeeld. Ja, nee, je moest echt met auto's. Ja, die moest toch ook graag horen, hè? Alles wat het nog docht, mocht er horen. Maar alles wat, nou, wat het net met die of echt stikken die, dat. Nee, hier zit bijvoorbeeld kassa met badskipjes. Dit wordt de spultjeskast. Mijn had in de hoes nog spultjes in mijn even skiften. Wat is dit? Doolhof, hebben we nog nooit in. Ik heb alleen een keer gedaan. En hier is zaakje nerfspul. En auto's. Magneetdingen. Ja, en nerfpaaltje. En wat hebben we hierin? Oh, Hot Wheels en auto's. En vrachtauto's. Nou, en ik zal Ildo haar bed nog even op meidje. Ik ga haar bed goed lekker in de was. En dan komt ze hier lekker onder te slepen. Want let het nou zo wezen dat Ildo hier beter slipt. En zaken beter boven slipt. Dus, ja, leven. Baby voor. Ja, baby voor naar de deel zetten. Maar het is dus zo dat beide benen eigenlijk op de orenplak beter sliepen. Nou, ik vind het best, want ik wil zelf ook heel graag sliepen. Dus dan doen we dat. En ik zal dus nog even het kamertje van Ildau. Zal ik nog even opruimen dat zakendekje. En even het roze spul erbij. He? Ja. Ja. En dan kan zakendek lekker sliepen. Dat slipt ik En dan, ja daarom. De slipstoel lekkerder, hè? Ja. Ja. En dan, als de nieuwe bovenkleren zien ombouwen, dan ga je beide benen daarheen. Maar voor nu is het eerst prima. Hoe gaat het hier? Oh, had Jeske geluk? Nee. Hast u de bal aan Jeske, jong? Ga ik bij krijg mist, hè? Nou ja, ik zal even verder met het knutselspul ordenen. En dit spul even in de lood zetten, dat de meesten het ophellen kunnen. Ik neem je mute. Weer mij. Via net te abonneren en te liken. Zo, dit famke krijg ik de fles op. Ik hier het lekkere bedje. Ik ga maar wat oors op haar bed leggen, want het weer nog net helemaal droeg. Dus ik ga het maar wat oors erop smikken. Ik kan die lekker koesen. Ze kan shit zaken hierbij wel. Hoi. Die zuske met een bedje, hé. Was het even shit, lekker een skin bedje. Dit is lekker. Dat is lekker. Nou, maar is de muziek wel aanzetten voor jullie? Doe je dus dat? Lekker koesje. Jelke en ik haar babytje lekker leeghalen. Ik ben ook bezig met zaken zien kleren te brengen.
Zeker die aan hebben stofje en stofzooi. Want nou ja, een slipkerel lijkt toch wel vol bij stof. Roze gedientjes ga ik er voorbij halen en griezen ervoor in. Zo. Even lekker luchtje, ruutje lekker hier. Dus dan aan je een skimmeitje en dan zeg ik zaken zien spul hierheen brengen. Nou, en hier lijkt alle roze troep. Dat breng ik aan naar de zolder van de nieuwe ombouw. En dat wil ik wel weer broeken, want dat komt aan op Ildo haar allernijste kamers, zeg maar. Dus dat bewaar ik mooi, slak mooi op. Ik heb het daar aan zo mooi broeken. Hey, en zaken. Memmy van der Moorn vertelt aan de meesten dat we die waterskamer opruimen gaan. En waar gaat dat watersgoed heen? Naar de eerste bandjes en of naar de meesten die niet zo neus hebben. Ja, maar de meesten die net zoveel centjes hebben, hè? Ja. En wat vies u daarvan? Best wel meer, omdat ik hier wil volgen. Ja. Ja. Ik had nog echt wil volgen. Ja, dan had je nog genoeg hoe zijn we? Een kast vol. Een kast vol. En dan komt ook nog mooi naar bandjes die misschien wat minder centjes hebben. Ja. Dat is wel mooi, toch? Of naar bandjes die nog net 10 centjes hebben. Nee, net iedereen had centjes, hè? Op watersgoed. Nee. Dus, Soms had ze nog iets auto's. ja, voor sommige mensen kijken ook geen auto. Nee. Maar in waterauto gaat het natuurlijk niet. Nee. Nou, ik moet heel eerlijk zijn, ik ga er lekker wel een beetje uit. Beetje benauwd. Ik liet dit hier eerst wel even staan. Of de kabouter naar het oproemje willen, maar ik. En dan vreeg ik Jelke aan en dat hij dat even naar Salde brengt. Ik krijg een klus voor jou. Nou ja, en ik ga hier op tafel dus nog steeds het knutselspel. Maar eigenlijk heb ik net zoveel zin meer om op te ruimen. Dus ja. We zullen nog een speeltje gaan, jongens. Ja, we gaan haast nog een leuk spultje als schat. Kom goed. En dan ben je een meidje al. Wat doet zaken? Ja, ik zal het spul even naar de hal brengen. Zo, dit zit al je kleren om naar zolder. Kun je elke dat eraan heen brengen. Hier bordje hier mooi. Kan die knuffelen nog? Die kun je wel even in bed. Oh, was die haar? Was die haar? Oh, dat mijn ek. Ja, maar dat je naar ons komt, hè? En ik hier zaken beloofd om een speeltje te doen en wie gaan doen? Dier op dier. Leuk. Dier op dier. Ik zie je wat Ildo bedijn had. Joehoe! Hallo? Doerak? Gus mij? Kom. Oh! Kom maar. Nee? Gus net mij. Ja toch, kom. Handje. Ho. Kom. Handje. Steen. 1, 2. 1, 2. Go, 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 go. Joe. Ja, ideaal. Het is nog een keer. Hoe het heel met de til, hè? Ik sta in de tafelstoel en dan ga zaken met een spultje. Ja, zaken. Dat is even shit. Van zaken. Ilda. Mag ik wat achter, hè? Ja. Zo, lekkere kiwis. Wat zijn ze leven? Is de skill van... Kist de skill van kiwi opeten. Ik geloof net dat dat lekker is, maar het is veel. Ligt het wel hier? Ik geloof net dat dat lekker is, hoor. Nee. Het zit wel hierop. Nou ja, dan krijg je een lekkere kiwi. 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 Kiwi is lekker. Lekker, lekker. Welke fruit vies het lekker, zaken? Of is het? Kiwi. Echt hier? Ja, denk ik wel. Ik weet het niet. Waarom dom met die stukjes? Nou, ik denk dat is het prikken, want anders is het zo wetterig. Kiwi. Een wee wee. Vroeger zei ze altijd wee wee. Net kiwi, maar wee wee. Zelf een keer kiwi bij een plantje. Ik weet net, ik denk net dat die hier in Nederland door. Ik denk dat die te koud is. Kiwis komen uit warme landen. Hey. Oh. Is die nou warm? Dan moet je een simmer aan kleren van. Nou, we kennen beziekje, maar ik weet net. Hele kiwi ben je niet in de tuin. Ja, en als dat zin in de kiwi is, is de zij hier nog oppakken. Ja. Dat is wel makkelijk best, hè? Dan wil ik naar de winkel. Nou, je moet naar de winkel gaan. Nou, zo, ga je niet op vitamintjes? Dier op dier. Een van uw favoriete speeltjes, hè? Vind je wel leuk? Ja. Was het beginnen of was het eerst die fruit opeten? Gaat op. Echt hier? Ja. Oh, nou, wat een timing. Wat een timing. Opper de pop. Beetje te benieuwd. Ja, doe maar tegen bieden. Mensen wordt met langere handen. Ja. Oké, ik begin. Yes. Eentje. Oh, dit is lastig. Doe ik het aapje. Oh. Bloot nog steeds steen. Ja, ja. Oh nee!
Oh, die zie je nog. Die stie nog. Die stie nog. Ja, die zie je nog. Die stie nog. Oh nee, zaken. Nee. Daar zit Nee, er. doe hem toch. Druifjes en bijkjes. Oh, lekker. Zo. Kleren. Met mijn kind. Krijg met mijn kindje of net? Ja? Let gaan maar. Zit pak jullie maar. Met mijn kind? Oh, dank je. Dank je wel. Oh, dan net. Iets grappig. Iets op zelf op. Zet hem gewoon op. Dat lastig, hè? Oh, maar je kon die aan. Had hij nou omvat, maar met hem alles aan? Nee, doe. Nee. Ja, officieel werkt dat was dat. Zo. Klasse, Nee, jongen. nee. Oh. Oh, boemele, boemele, boem. Wacht, dat We niet. gaan op nine. Oké, wie bent uit spultje wat? Maar wie zijn, wie kunnen spultjes alleen in een spultjeskast dan? Ja, ik een bak met lietse spultjes. Zullen we hier de grote doos eerst op doen? Oké, nou, dan is je hoe we komen. Juist doe ze maar door met hem, oké? Oké. Nou, het meeste hebben we in de kast. Ik zal eerst dit nog even in een bakje zetten. Hier, let op. Dit komt ie. Onderkant. Oh. Want die maakt samen. Deze nog heel normaal? een mooie samen netjes landen. Ja, zo, zal ik heel door hier even doen. Ja, top. Oh. Klasse. De bak is leeg. En alle spultjes lees je helemaal in. Ga zelfs nog een vakje oer. Yes. Behalve die. Ik hou je van. Nou, zaken zo mooi met de magneetwurtjes bezig. We hebben Ik heb nou dus een bak leeg. Ik kan daar mooi het knutselspul in. Wat zei je, jongen? Is mij nu een helper? We hebben een muisje. Oh, hier. Er is echt een joker. Een joker? Ja, sure. Een bijtje. Een wesp. Klasse, jongen. De hond Hond. Ja. maakt de ek op. Nee, dat staat hier al. De hond. Ja, en Maar hij maakt nog een ziggenbroek en die is goed. let op. Hond. Haast op zich goed scrum, maar hond schroos met een D. Hond. Honden. Ja, dus het wordt een de. Hond. Oh. Ja, en dat niks. Haast het heel goed in je met me. Zullen dan maar die foto op het thee plakken. Ja, Christian, zo wel fine. Sla, even zien. Brechtje kookt sla op de markt. In de lucht vliegt een mooie... Van die hou ik nou hoor, net. Nou, lees nog eens even het hele stuk voor. Dit. Ja, alles. Henk leest het nieuws in de krant. Bob geeft Mout. bloemen. Ja. De hond Ja, de hond. zoekt zijn bot. Ja. Brechtje. Brechtje koopt sla op de markt. Ja. In de Lucht. lucht vliegt een meeuw. Oh, wat zit hier nog? Mooi. Een mooie. Meeuw. En dan de laatste zin. Dit is een groot leeuw. Dit is een grote leeuw. Netjes, jongen. Kijk, deze weer in de kast natuurlijk. Ideaal zo. Hij past er een krekbop op. Yes. En dan wil ik graag afsluiten met nog een mooi gedichtje wat ik van wie kan. Komst bij me zitten op een bank. Komst bij me in mijn brood. We laten even de boel, want het kraakt en het is koud. Komst bij me zitten, dan sko ik op. Toffelzoon, tekent je oer. Boeten is het koud, maar leven, je binnen, daar brandt het vuur.
De ben die sliepen, de kjeskes branden. Op mijn skoot de leit de kat. Ik ga poeienmalken warm voor die. Komst bij me zitten, schat. Nou, en dat is een gedichtje van Djoeke van der Meer. En nou, ik vond hem wat toepasselijk, want het is frisboeten. En ik ging ook lekker onder een tekentje op de bank. Alleen net met mijn grote skat, maar met mijn lietse skatten. En nou, misschien maak ik wel even lekkere warme poeienmalk met slagroom. Heerlijk, je hebt een beetje bij dit waar. Hey, ik zou zeggen, voest het een leuke vlog. Abonneer je en zet een blauwtoenk omheen. En via het net de Chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Want een eigen vlog. Hey ho!